met draai uit de ronde van Frankrijk komt eraan. Een ovatie voor Chrissy Froome. De populairste man wie is de winnaar uit Parijs. Dus kreeg hij een tijdelijke bodyguard uit Harkema. Ik weet hier de meeste dingen zoals de fan wil zitten, dus je moest hem bij jou binnen tuin. Nou ja, het is een jongen die moet op deze plek, die moet ik terug publiek heen, zeg maar. Want ja, iedereen die ging het door de fans natuurlijk. Who was your personal assistant today? Yeah, well, Your bodyguard or something like that? yeah, well, just telling me how the course is, of course, and how best to try and race. Nou kan Froome zijn huiste fan vanzelfs nog net zo goed. Van Bouke viel dit als een thuiswedstrijd. Ja, nu wel weer lekker om hier te zijn natuurlijk met de familie. Ruisterveen hoort er een beetje bij. Laatste jaar echt traditie natuurlijk en ik kom hier altijd graag. Hoe ben je bijgekomen van de Tour de France? Hoe fit ben je op het moment? Nou, nog niet helemaal bijgekomen. Ik heb nog een paar dagen langer nodig wel. Maar ik voel me niet slecht. Een oren regionale koersheld is Liewe Westra. Hij stapte juster ek weer op de fiets. Na een drege tijd gaat het nou stapje voor stapje wat beter met hem. Ja, 3 weken goed getraind op een berg en het belangrijkste week gewoon om plezier in fietsen te krijgen en dat ga ik nou wel weer. En dan naar de start. Juist, en ze zijn weg. Die is net zo spectaculair. Dat komt vanzelfs omdat de jeugd van Ruisterveen een eerder rondje mooi fietst. Bij de finish gaat het een stuk harder. En komt, heel verrassend, Froome als eerste over de finish. Yeah, pretty fast, but yeah, I mean it's great. The weather was good today, and really nice atmosphere here in Zeesterveen. Chris Froome, Bauke Mollema, Pieter